Hij zit al in de Kamer, hij wil weer gekozen worden. Mustafa Amhuis voor het CDA. Vanuit het Hoes van Bree, dit is Kiezen of Delen. Welkom bij Kiezen of Delen, een politiek programma hier op Omroep PNM met elke keer één hoofdgast uit de politiek. En deze keer is dat Mustafa Amhuis, Kamerlid van het CDA. Welkom. Dank u wel. Voor die paar mensen in de regio die jou nog niet kennen, stel jezelf even voor. Wie is Mustafa Amhuis? Mustafa Amhuis, geboren en getogen in Pelemaas, vroeger in de gemeente Helden. 46 jaar, nu 1 jaar Kamerlid, zittend Kamerlid voor het CDA. Wel 20 jaar al actief voor het CDA. Kom uit het bedrijfsleven, 20 jaar bij een machinefabrikant gewerkt in Veldhoven. Engineeringsfunctie, leidinggevende functie. En altijd een passie voor sport en samenleving. Ja, je gezin heb je nog niet genoemd, geloof ik. Gezin, gelukkig getrouwd, 3 kinderen, waarvan 2 studerende op de hoger onderwijs en de jongste dochter nog op het middelbaar onderwijs. Ja, wat wilde Mustafa vroeger worden zelf? Ja, ik ben de techniek ingegaan. Ik heb via de lange weg de LTS, de MTS en de HTS heb ik techniek gedaan. En dat heb ik altijd met heel veel plezier gedaan. Maar ik was ook altijd betrokken bij het verenigingsleven. Dus mijn hele leven lang ben ik ook altijd in besturen, organiseren. Ja, samen met andere mensen iets voor elkaar krijgen, dat vind ik geweldig. Wat vind je daar zo leuk aan? Is gewoon dat je elke keer een grens verlegt. Je stelt een doel als een groep mensen. Of dat nou bij de sport is, of vroeger bij de Marokkaanse jongerenorganisatie. Of bij het CDA zelf. Je stelt altijd een doel en daar wil je naartoe werken. En het is bevredigend als je dat met een heel team kunt doen. Mm-hmm. En het team is het CDA geworden? In elk geval in de politiek is het team CDA. Ja. En niet in de politiek? Niet in de politiek is ook, ik heb een blauw-geel hart voor de club Bevo. Geweldig, we hebben 30 teams, heel veel jongeren die elke dag, als ik daar binnenkom in die hal, we hebben 3 vloeren, die zijn altijd vol bezet met jongeren die gewoon 2-3 keer in de week trainen en met hun passie bezig zijn. En daar kan ik echt oprecht van genieten. Ja, want je kreeg net al een telefoontje, dat gaat 24 uur per dag door, voorzitter van Bevo zijn? Alles gaat door elkaar, dus je moet tijd effectief gebruiken. CDA, Bevo, thuis, dus. Mm-hmm. En hoe lukt het om je op te delen in Den Haag en Limburg? Dat hebben we wel anders geregeld. Ik zit dinsdags, woensdags, donderdags, dus ik reis dinsdagsmorgens af naar Den Haag en ik kom donderdagavond terug. Omdat er lange reistijden zijn, ook in Den Haag gaat het 's avonds gewoon door met debatten of voorbereiding voor debatten. En dat is denk ik goed opgedeeld. En dan de maandag en de vrijdag en de weekenden, ja, dan worden de werkbezoeken ingepland. Bezoek ik heel veel bedrijven in de regio, heb ik ook de afgelopen maanden gedaan. En daar zie je hoe het echt toegaat bij een bedrijf, bij een school, bij een organisatie. En dat is denk ik heel belangrijk voor mij, om mijn bagage te blijven laden met de laatste ontwikkelingen, de laatste problemen, de laatste uitdagingen, waar mensen voor zitten. Want daarom zitten we ook in Den Haag. Maar vroeger kon je anoniem ergens een bedrijf binnenlopen, toen je nog bij ASML werkte. Ja. Nu denken ze steeds, daar komt een Tweede Kamerlid. Dan gaan de deuren open, of hoe werkt dat? Ja, de deuren krijgen vanzelf uitnodiging en anders geven we ook aan dat we graag willen komen kijken. Maar mensen vinden het juist heel fijn dat een Tweede Kamerlid komt kijken. Dat ze ook zeggen van oké, we willen ook in Den Haag laten zien hoe het hier aan toe gaat. Wat gaat goed? Bepaalde ontwikkelingen, maar waar zien zij ook belemmeringen in regelgeving? Of dat nou MKB-bedrijven zijn, of het onderwijs is, of waar ik gisteren was bij de sociale werkvoorziening. Er zijn heel veel dingen die goed gaan, maar er zijn ook bottlenecks, belemmeringen. En die belemmeringen moeten we weghalen. En dat is denk ik heel goed dat Den Haag niet alleen maar in de Randstad blijft in Den Haag, in de Kamer met 150 man, maar dat ze het veld ingaan, de regio ingaan. En zeker niet Limburg vergeten. Nee, want dat gebeurt toch wel eens? Ja, als je nu kijkt ook weer naar de nieuwe lijsten van de grotere partijen. In Limburg bij de eerste 15 zit voor de VVD en de PvdA helemaal niemand in. Een CDA heeft 3 mensen in de top 16 zitten. Dus aandacht voor de regio, voor de grensregio, want het is toch een andere omgeving dan Rotterdam, Amsterdam, Utrecht. Was het ook zo wat je verwacht had in Den Haag? Je ging daar naartoe met een bepaald verwachtingspatroon. Je kunt nu een paar maanden terugkijken. Is het wat je ervan verwacht had? Het is anders, het is nieuw. Kijk, naar Den Haag is niet iets waar je alleen maar kiest omdat je het 100% leuk vindt om dat te doen. Het is ook een bepaalde verantwoordelijkheid die je krijgt. En ik vind het in elk geval leuk om met verschillende mensen te werken, maar wel altijd het doel voor ogen. Dat we een beter Nederland willen, een sterker Limburg willen. En in het jaar wat ik nu gehad heb, van januari tot januari,
heb ik me het eigen gemaakt, het Haagse. Dus dat je met je collega-fractieleden samenwerkt, met andere partijen samenwerkt, met de pers samenwerkt, met bedrijfsbezoeken. En dat heeft mij nu gezegd, oké, ik ben nu klaar voor de volgende periode, de volgende 4 jaar, om echt ook resultaten te gaan boeken. Ja, en dat is natuurlijk ook een tijd van reflecteren en dat kunnen wij doen. En dat kun je doen met mensen uit de politiek. Maar het gezin kijkt natuurlijk ook. Ik weet toevallig uit betrouwbare bron dat je ook best wel kritische kinderen hebt. Hoe kijken zij naar jou? De kinderen kijken met een heel andere bril naar de wereld. Ik heb een dochter van mij die studeert Europese studies, dus die kijkt er heel breed en nuchter naartoe. Die vraagt ook zaken, is ook een paar keer in Den Haag geweest, is ook in Brussel geweest. Dan heb ik een zoon die doet technische bedrijfskunde, die zit er veel zakelijker in. Die zegt, ja, politiek, waarom zit je in de politiek en waarom ga je niet het zakenleven verder in? Dus dat zijn hele leuke discussies aan de keukentafel. En dat moeten we hebben. Ik vind de keukentafel is ook voor ons thuis, maar ook voor heel veel mensen een heel belangrijk medium om van elkaar te weten wat er speelt. En heel belangrijk dat we van elkaars mening kunnen verschillen, zonder dat we ruzie hoeven te maken. Nu je hieraan geproefd hebt, wil je dan nog wel terug het zakenleven in? Ik sluit niet uit, zeker dat na de politieke carrière, het bedrijfsleven, want ik heb heel veel plezier gehad in de afgelopen 20 jaar bij mijn oude werkgever ASML. 10 jaar in engineeringsfunctie gezeten, 10 jaar leidinggever. Ik heb de hele wereld mogen zien, in Azië, Amerika. Dus dat is zeker niet uitgesloten. Ik heb een warm hart voor het bedrijfsleven. Ja, we gaan het zo meteen over het CDA hebben. Want ze waren vroeger een partij die niet weg te denken was. Het was een van de grote partijen in Nederland. En iedereen stemde, of iedereen, heel veel mensen in deze regio stemden ook CDA. Nu hebben ze toch een grotere keuze, namelijk 28 partijen. Daar kunnen ze tussen kiezen. Kijk, het CDA is nog steeds niet weg te denken. Kijk, we hebben de vorige verkiezingen moeilijk gehad. Ik denk dat in de oppositierol het CDA ook duidelijk is, standvastig is geweest in bepaalde zaken, in de oppositievoering landelijk. En dat het CDA nog steeds niet weg te denken is. Het CDA is een partij nog steeds met traditie, waarden, die misschien in die zin oud zijn, maar wel elke keer opnieuw ingevuld worden. En je ziet nu in de huidige discussie, ook al gaat het economisch goed, er zijn nog heel veel mensen die het minder goed hebben. Of er zijn nog steeds bedrijven die tegen grenzen aanlopen, of belemmeringen, dat je daar aandacht voor hebt. Zeker voor familiebedrijven, voor het gemeenschapsgevoel. En ik denk dat dat juist uitermate iets is waar het CDA oog voor heeft. Waarde en traditie. Waarde en traditie en dan elke keer opnieuw invullen. Want die waarden waren vroeger, toen er nog heel erg op gestemd werd, anders dan nu? Of is dat die werden anders ingevuld. Vroeger gingen heel veel mensen nog naar de kerk. Vandaag de dag iets minder. Maar dat neemt niet weg dat mensen altijd op zoek zijn naar gezamenlijke activiteiten, gezamenheid, samenhorigheid. En of dat nou een vereniging is of op de mensen op de tennisclub doen, of maakt niet uit. Mensen willen nog steeds samen dingen doen. Maar hoe verklaar je dan dat het nu veel minder is? Wat is minder? Ja, die samenhorigheid. Ja, dan moet je bijna gaan organiseren tegenwoordig, want mantelzorg, de zorg in het algemeen, elkaar helpen, je moet het zo, zelfsturing, alles wordt een beetje georganiseerd. Het gaat niet meer vanzelf. Ja, maar volgens mij moeten we daar vanaf. Er zijn heel veel vrijwilligers, ook bij onze vereniging, er zijn honderden vrijwilligers bij andere verenigingen ook, die willen graag, maar die willen niet te maken met bepaalde bureaucratie en allerlei regels. Dus als we daar wat meer ruimte creëren, dan kunnen we die mensen ook laten functioneren. Bijvoorbeeld thuishulp. We hebben initiatieven gehad van kleine kernen. Bijvoorbeeld als een Koningslust die het zelf als een soort corporatie willen regelen. Dus de thuishulp voor mensen in hun dorp. Ja, dan lopen ze tegen allerlei regels aan dat het niet van Den Haag mag of dat het moeilijk is. En dat is juist die wrijving en waar ook irritatie ontstaat. Dat de samenleving best wel bereid is om dingen op te pakken, maar dan willen ze ook wel gesteund worden. Is er een partij die zegt, ja, er moeten meer regels worden vastgesteld? Er zijn verschillende partijen die alles check, dubbelchecken en alles vanuit het landelijke door willen voeren. Maar welke partijen denk je? Ik denk dat net een PvdA en VVD meer op marktwerking. Je ziet dat de VVD alles op de markt wil gooien. En dat de PvdA alles weer, wil overorganiseren. En volgens mij is de tussenweg tuurlijk moet je regels hebben. Het gaat om gemeenschapsgeld, maar je moet de mensen ook vertrouwen geven. Ja, en hoe worden de zorgverzekeraars dan eventueel gebruikt? De zorgverzekeraars die worden in elk geval aangepakt door ons. Vorige week is er een debat geweest, Mona Keizer in de Tweede Kamer, dat we in elk geval gezegd hebben, winstuitkeringen in de zorg, dat moet nu afgelopen zijn. Mensen betalen premies, die moeten ook elk jaar meer premies gaan betalen, maar dat geld moet niet ten goede komen voor de winstuitkering voor de bestuurders, maar dat moet terug de zorg in. Dus de houding wordt ook veel kritischer van zorg moet betaalbaar blijven, zorg moet menselijker blijven. En daar moet je ook maatregelen nemen die sommige mensen niet fijn vinden. Ja, en staan jullie ook voor een sterke samenleving?
Heeft dat direct een verband hiermee? Of? Kijk, de sterke samenleving is dat je niet alles vanuit Den Haag wil regelen. De sterke samenleving is dat je niet alles op een gemeentehuis wil regelen. Ik was gisteren bij de sociale werkvoorziening hier. En er is nog steeds een bepaalde rol weggelegd voor een gemeente. De kaartenbak, hoe deel je dat met mensen? Maar er zijn ook ideeën op de werkvloer bij organisaties. Hoe ze mensen toch met een stukje extra begeleiding weer meer productief kunnen maken. Of meer plezier kunnen laten hebben in het werk. En daar moeten we goed naar luisteren. Ja. Familie en gezin, waarden en tradities, sterke samenleving. Het is eigenlijk weer teruggrijpen naar het oude CDA. Nee, familie en gezin is wat ik net zei aan de keukentafel. De discussies misschien die we vroeger hadden in mijn generatie met mijn ouders, die moderniseren aan de keukentafel. Maar het kleinste eenheid van de samenleving is het gezin. Daar bespreek je alles. Daar stel je grenzen, daar stel je bepaalde normen met elkaar af, hoe je met elkaar omgaat. En dat is familie en gezin als bouwsteen nog steeds. En heel veel mensen zeggen, ja, daar heb je ze weer. Maar nog steeds, heel veel mensen die ik tegenkom, die herkennen dat. En als dat normen zijn die eigenlijk niet aansluiten bij het partijprogramma van het CDA? Normen sluiten vaak niet aan bij een programma. Normen sluiten aan wat gedeelde waarden die we hebben als samenleving. Kijk, we zijn een divers land in Nederland. Maar je moet een bepaalde normenkader hebben waar je met elkaar respectvol omgaat. Ik heb er ook een keer een opiniestuk over geschreven in een van de weekbladen. Respect voor elkaar hebben. Ja, dat kan toch niet zijn dat het verschil is per keukentafel in de straat. Dat we hoe met elkaar omgaan. In de bus, in het openbaar vervoer, op school. En ik heb me ook enorm geërgerd afgelopen week. Het nieuws wat naar buiten kwam dat leerlingen minder gezag hebben voor leraren, leerkrachten op school. Ja, dat vind ik eigenlijk, not done. Dat kan niet. Maar hebben de leerlingen dat of hebben ook de ouders dat? Hoe bedoel je de ouders? Met dat gezag naar de docenten of überhaupt? Ja, je ziet af en toe ook ouders, ik zie dat vanuit de sport, dat ouders wel een uitdrukkelijke mening hebben. Hè, als ze de neiging hebben dat hun kind tekort wordt gedaan, of dat nou op school is of op de sport, dat ze direct al een verhaal komen halen. Natuurlijk mogen ze in gesprek gaan, maar wel altijd het kind centraal, wat het beste is voor het kind. Maar neem niet weg dat de gezagsverhoudingen anders zijn. Het kan niet zijn dat ouders op school komen en schelden tegen leraren of op de sportclub. Ja, dan zijn we echt ver verwijderd en dan weet ik niet waar we als samenleving in terechtkomen. Maar dan hoor ik dat de afgelopen misschien wel 10 jaar heel vaak zeggen. En de wereld polariseert eigenlijk alleen maar. In Amerika komt Donald Trump, die wordt daar president. En die heeft het eigenlijk gewonnen, mede ook door anderen te beledigen. Hoe gaat het CDA dat veranderen? Om daar niet in mee te gaan. In Nederland zie je ook een aantal partijen, of dan op de linkerflank is of op de rechterflank, die meeliften op de polarisatie, die meeliften op de onderbuikgevoelens. Dat neemt niet weg dat we de zorgen van heel veel mensen wel serieus moeten nemen. Er zijn mensen die bepaalde angsten hebben, of het nou over immigratie is, over veiligheid in de straat, over mijn pensioen of zorg. Dat staat centraal, daar mag je niet aan tornen. Maar waar we het net over hadden, over polarisatie, daar gaat het CDA niet in mee. Want de oplossing zullen we toch samen als samenleving moeten oplossen. Als we het over jongeren hebben, zijn het onze jongeren. Als we het over ouderen hebben, zijn het onze ouderen. En het zijn niet ouderen A of ouderen B, of jongeren A of jongeren B. We zullen het samen moeten oplossen. En ik denk dat dat een sterk punt is van het CDA. We laten ons niet gek maken, ook in de tijd van de polarisatie. Dat we wel elke keer de oplossing zoeken door elkaar de hand te reiken, maar wel kritisch kunnen zijn. Je moet soms streng zijn, maar altijd wel rechtvaardig. Ja, maar dan zit de kiezer te luisteren en die denkt, ja, je kan maar wat. Die heeft een polariserende mening en die denkt misschien, ja, ik wil me wat harder opstellen. Ik wil een politicus kiezen die stelling neemt. Gebeurt dat bij de CDA ook? Ja, er zijn verschillende maatregelen die wij genomen hebben, ook in de Kamer. Ik net noemde stelling nemen, streng zijn, maar wel wat rechtvaardig. Wat ik net zei, richting de bestuurders in de zorg. Winstuitkering aanpakken, dat is streng, houden we mee op. Als het over radicalisering gaat, als er mensen zijn die haat prediken, dan nemen we streng stelling tegen. Neem niet weg dat andere gemeenschappen wel gewoon hun geloof moeten kunnen beleiden. En of je nou katholiek bent, protestant, moslim of joods, dan moet je daar de ruimte voor creëren. Gisteren in Rotterdam, dat was een heel mooi voorbeeld, dat mensen solidariteit tonen voor elkaar, bij de moskeeorganisatie. Dus dat veiligheid, je moet in dit land toch veilig jouw geloof kunnen beleiden. Maar je moet ook streng kunnen zijn als er haat gepredikt wordt, als onze jongeren vergiftigd worden. Daar moet je ook heel streng in zijn. Dat tolereren we niet. Ja. We hebben gezamenlijke gedeelde normen en waarden die we in de keukentafel bespreken, maar die we ook in de samenleving moeten laten toepassen. Ja, is het in de afgelopen kabinetsperiode verwaarloosd? Ik denk in de afgelopen kabinetsperiode is dat de moraliteit dat die naar de achtergrond is verdreven.
Als je ziet, bijvoorbeeld, er zijn 3 of 4 ministers of bewindslieden op het ministerie van Veiligheid en Justitie weggegaan. Dat heeft allemaal te maken hoe je bepaalde normen en waarden ook op zo'n belangrijk departement, wat over de veiligheid van Nederland gaat, wat over de politie van Nederland gaat, dat naar de achtergrond gedrukt wordt. Dat mensen dat niet meer geloven. Mensen denken van, nou hebben ze het weer over het bonnetje, maar er zit veel meer achter. Hebben we nog vertrouwen in elkaar? En het gaat ook niet alleen maar over de economische cijfers. Natuurlijk moeten bedrijven omzet draaien en winst maken om brood op de plank voor hun medewerkers, want ze bieden veel banen aan veel gezinnen. Maar werk is belangrijk voor dat stuk, maar er zit al een aandacht voor de mens zelf. En de moraliteit, ik denk dat die in de afgelopen 4 jaar naar de achtergrond is verdreven. Ja, en nou is het zo dat ooit heeft een oud-politicus, Bas Sergaij-Voortman, het wel eens genoemd de kunst van het ivoor draaien, politicus zijn. Dus in alle bochten wringen en de waarheid misschien een beetje geweld aandoen. Lukt het wel om echt wel een eerlijke economie die jullie nastreven en ook wel een eerlijke manier van communiceren na te streven in Den Haag? Of wringt dat met elkaar? Elke partij heeft daar een eigen verantwoordelijkheid, maar als wij daar zijn wij altijd als CDA, en dat is altijd geweest, ook moeilijke keuzes durven te maken. En als we de verkeerde keuze maken, dan moeten we er ook eerlijk een keer voor uitkomen en zeggen, oké, dat hebben we ooit bedacht, dat werkt niet, moet anders. Maar dat zie je vandaag de dag in het huidige kabinet, zien we dat minder. Heel veel mensen ergeren zich aan de wet zorg en zekerheid, over de flexbanen. Daar hebben we 4 jaar over zitten praten. Iedereen is het erover eens dat het een slechte wet is, maar we horen niemand, de minister, niet zeggen van, ja sorry, het pakt toch anders uit. En ik denk dat daar mensen moe van worden. Dus ja, het kan. Een eerlijke economie is ook niet alleen maar geld verdienen vandaag, maar hoe laten we de wereld ook achter voor onze kinderen. En er is nog steeds ruimte om geld te verdienen. Maar dat moet wel op een andere manier. Ja, welk beeld hebben wij nu van de wereld? Is het nu echt zo slecht? Leven we nu echt in de jaren 30 en gaan we op een groot conflict aan? Of zijn we te somber? Op heel veel gebieden denk ik dat de mensen het bepaalde zaken beter hebben. Als ik zie in andere landen die vroeger nog als ontwikkelingslanden gepositioneerd werden, dat daar kinderen meer onderwijs krijgen. Dus dat daar iets beter gaat. Maar we maken ons wel zorgen in het kader van de migratie. In Afrika, de kindergroei is zo groot. Als we daar niet oog voor hebben, ja, dan gaat Europa dat ook merken. En zo'n Middellandse Zee ertussen, dat is niet de oplossing. En daar zullen we in Nederland oplossingen moeten bedenken. Hoe gaan we dat doen? En in de wereld, ja, je hoort steeds die polarisatie terugkomen. We hebben een nieuwe president in Amerika die polariseert. We hebben de Russen die Europa proberen te splijten. En op de achtergrond, en dat zijn de stille Chinezen, toch een heel groot land, die toch wel economisch voet aan aarde proberen te krijgen in alle landen, in alle continenten. En we moeten niet bang zijn, we moeten niet angstig zijn, maar ik denk wel dat we in Europa samen moeten werken. Ook weer ons niet uit elkaar laten spelen, dat we de juiste oplossing zoeken die bij Europa passen, waar we gedeelde waarden en normen hebben, waar we onze jeugd een goede toekomst kunnen geven. Moeten we ook niet accepteren dat we eigenlijk maar een bescheidenere rol in de wereldeconomie krijgen, dat Europa steeds minder een rol gaat spelen? Nou, nee, Europa heeft juist vele kansen. Als ik kijk wat er nu in de wereld speelt, Europa met 500 miljoen inwoners en met heel veel innovatieve kracht. Doen wij zelfs als Nederland, als klein landje, we zijn vrij klein, maar volgens mij doen we het in de economische wereldranking, volgens mij op 17, corrigeer me als ik het een beetje fout heb, maar dan doen we het niet slecht. Dus samen als Europa, en Duitsland is ook een grote macht, hebben we daar denk ik een hele grote sterke positie. En het is niet zo dat alles wat Trump zegt of alles wat Poetin zegt, als Europa zich maar vasthoudt aan elkaar en goede plannen maakt, en dat wil niet zeggen dat ze stug moeten zijn. Ook Europa moet erkennen als er ergens fouten zijn gemaakt, dat we die repareren om weer toekomstproof te zijn. Nu heb je in je portefeuille koninkrijksrelaties. Hè? Ja. Dus dat geldt ook voor de vroegere koloniale landen. In 2007 een lintje, dus je hebt echt iets met het Koningshuis langzamerhand. Als je straks gekozen wordt en je zou in de Kamer komen, houd je deze portefeuille of... Dat weet ik niet, het zal bekeken worden. We gaan ervan uit dat het CDA, als we met harde inzet, zoals de peilingen nu laten zien, flink gaan groeien. Dus dan zullen we weer naar de portefeuilles kijken. Maar ik ben nog steeds trots op ons koninkrijk, op het oranje gevoel. Want dat is namelijk in de tijd van polarisatie, dat er toch altijd een samenbindendheid is voor Nederland. En ik denk dat Nederland een kracht is van Nederland dat wij nog het koningshuis hebben. En natuurlijk klagen mensen, een groep mensen, wel eens, ja, moeten ze zoveel verdienen of en zus en zo. Maar ik denk dat wij een koningshuis hebben wat dicht bij de mensen staan, maar wat ook heel veel waarde heeft. Naar het buitenland, wat deuren openen in de handel.
Maar ook in de moraliteit waar we het over hebben. Ons koningshuis komt op vele verenigingen, komt in heel veel dorpen. Onze koning is in Pelemaas geweest. Zijn moeder is ooit hier geweest. Dus ze staan dicht bij de mensen. Ik denk dat dat heel belangrijk is, zeker in deze tijd. Dat we trots mogen zijn op het koningshuis, op het oranje gevoel. En jouw carrière gaat heel voorspoedig, hè? Want je had 10 jaar geleden niet kunnen denken dat je nu voor de tweede keer wellicht in de Kamer zou komen. Waar eindigt dit? Weet ik niet. Ik kijk altijd kleine stappen vooruit. Zoals in de sport, grenzen verleggen, dat doe je niet in grote stappen. Dat is elke dag vlieguren maken, elke dag met je passie bezig zijn en dan kun je je grenzen verleggen. Dat heb ik in mijn studie gedaan, wat ik net zei, via de LTS, MTS, HTS. Dat heb ik vroeger in mijn sport gedaan, taekwondo. Ik ben als witte band begonnen en als vierde dan zwarte band geëindigd. Dus ik kijk niet 10, 20 jaar vooruit. Ik zet me betrokken in voor het doel wat ik graag wil bereiken. Of het nou met de sportclub is, voor de politiek. En we zien waar het schip strandt. Ik denk dat dat het belangrijkste is. Hoe krijgen we Limburg sterker? Hoe krijgen we Nederland beter? En dan ben ik maar een pionnetje in dat hele speelveld. 15 maart is het zover en de kans is groot dat heel veel mensen, zoals de verwachtingen nu zijn, PVV gaan stemmen. Hoe kan het CDA daar een tegenwicht bieden? Want wil niet meedoen aan polarisatie, maar de zwevende kiezer denkt misschien wel van ik wil wel iemand stemmen die daar tegen bestand is. Ja, ik denk wat ik net zei, CDA laat zich niet gek maken. Ik denk dat wij CDA aandacht heeft en ook de zorgen deelt van een aantal angsten die er zijn. Maar we willen die angsten niet aanwakkeren. We moeten zorgen dat waar de mensen mee zitten, dat we daar oplossingen voor zoeken. En het helpt het niet, zoals de PVV doet, dat we tegen elkaar gaan schreeuwen, gaan polariseren. Want je ziet in Trump, ook in Amerika, heel veel mensen zeiden, oké, laat hem maar komen, hij mag zich bewijzen. Natuurlijk moet hij zich nog bewijzen, maar wat hij de komende weken gedaan heeft, dat creëert chaos. Bedrijven worden onzeker, mensen worden onzeker, familiebanden worden gesplitst. Dus dat willen wij niet in Nederland. Ik hoop dat Nederland nuchter is, zeker dat Limburg nuchter is. Ik zet me in elk geval in voor de regio en ik heb vertrouwen in de mensen. Ik spreek ze elke dag op werkbezoeken, dat ze 15 maart ook een goede keuze maken. Ja. We gaan even kijken naar een vraag op de markt die speciaal aan jou gericht is. Heeft u een vraag voor Mustafa Amous? Ja, ik heb een vraag voor Mustafa. Wat kan het CDA betekenen in de lokale politiek in Pelemaas? Ja, ten eerste is het belangrijk dat het CDA ook goed vertegenwoordigd is in de top 15. Dus echt mensen heeft, Ramon Knops uit Horst, Martijn van Helvert uit Sittard, ikzelf uit Pelemaas regio, in die top 15, dat we dus ook echt in de Kamer kunnen komen. En volgens mij hebben we al aangetoond dat wij korte banden hebben met het bedrijfsleven en met organisaties, dat altijd de werkbezoeken die brengen, dat we die serieus nemen. Mona Keizer is vorige week geweest in Koningslust. Daar hebben we met een aantal mensen met het plattelandshuis, met mensen uit de zorggroep gesproken. Wat speelt daar? En dat vertaling, die brug slaan, dat is heel belangrijk. Want we werken in een netwerksamenleving. En ik denk dat dat heel belangrijk is voor CDA'ers om de regio op te komen voor de regio. Want ik heb nu gezien in 1 jaar tijd hoeveel aandacht er uitgaat naar de Randstad. Alles is geconcentreerd naar de Randstad. Je ziet dat in andere partijen hoe ze de mensen op de lijst. Ik zei net al, de VVD heeft niemand in de top 20 in de, vanuit Limburg. PvdA ook niet. Dus dat zijn toch partijen die normaal voor landsbelang ook opkomen, maar de regio gewoon vergeten. En je kunt niet alleen maar met randstedelingen oplossingen zoeken, ook voor Brabant, Limburg, Overijssel en Drenthe. En ik denk dat dat heel belangrijk is. Ja. Die werkbezoeken die je aflegt, die kunnen zijn in de gemeente Pelemaas, maar die zijn ook Horst of Venray of in andere gebieden. Ja. Concentreer je dan vooral op de plattelandsgemeentes in Nederland? Of hoe is dat? Ik concentreer me veel op Zuidoost-Nederland. Dat is Limburg, een stuk Brabant. Daar maken we natuurlijk goede afspraken over. Maar voor mij voornamelijk om gaat is de MKB-bedrijven zijn belangrijk, familiebedrijven zijn belangrijk, een stukje innovatie, maakindustrie. Ik ben ook trots in Nederland dat we nog steeds goede producten maken en dat we niet alles proberen te verplaatsen naar China. Onze mensen kunnen dat ook maken en ik zie ook een tendens dat die terugkomt. En dan is luisteren bij die mensen wat er speelt. We mogen ook trots zijn bijvoorbeeld dat een VDL, zo'n autofabriek weer in Limburg, helemaal opbloeit. Dat mensen weer aan het werk komen. Dat nu ook het werkloosheidspercentage af en nemen is. Maar dat neemt niet weg dat mensen die het moeilijk hebben, dat we daar continu aandacht voor moeten hebben. Dank voor dit gesprek. En sorry voor mijn stem vandaag, ook voor de mensen thuis. Beetje grieperig, maar het neemt niet weg om de moeite te nemen om toch hier te komen zitten. Dank voor de komst en heel veel succes bij de verkiezingen. En morgen zijn we er weer met een programma van Kiezen of Delen met een andere gast.